Yo, wat up gasten, welkom bij deze nieuwe chille zaterdag met Rick. Zaterdag. En wij gaan vandaag veel plezier beleven met bekers in 3, 2, 1. Dit is wat die Chinezen altijd zo goed kunnen. En dan weer terug, hè? Ja, en dan... Oh, boeia! Tot zo na de intro. De voorronde heeft Rick gewonnen. Alleen wij gaan vandaag een spel doen wat eigenlijk oorspronkelijk een drankspel is. Wij gaan 6 bekers neerzetten. En zorg er wel voor dat die bekers duidelijk zijn, welke voor mij en jou. Het idee, Rick, is het volgende. Ja. Je zet ze op het randje. En je moet ze eigenlijk zo zien te krijgen, dat ze staan. Mijn strategie is op 1 beker focussen en iedere keer die. Maar misschien is het ook wel slim om te beginnen met baf, baf, baf. Dan heb je er misschien al een. We hebben daar Jordi zitten, die mag hardop gaan aftellen zo. En degene die het als eerst voor elkaar heeft, die wint. Wat wint die? De intense liefde van Bayertown, denk ik. Oké, die wil ik wel graag. Maar misschien hebben we een medaille. Dat weet je nooit bij Chilliza. Soms hebben we er 2. Ja, soms het kan gebeuren dat we soms een medaille hebben. Maar daar zeggen we nooit iets over. Oké. 3, 2, 1, go! Deze man! Godverdomme man. Ja. Het staat al 3-1. Ik weet niet wat je doet met Rick. Moeilijk. Moeilijk. Ik ga. Er lijken echt een paar downies aan tafel nu. Oh. Nee, nee. Oh. Ja, dit mag ook. Oh. Ik heb er nog 2. Je tikt ze niet hard genoeg. Je geeft echt. Ik ga ze over de kop. Je moet ze eenmaal flippen. Hoppa. Oh. Nee. Dat is echt een wedstrijd. Tijd wordt gepakt van Bardo. Oh, alleen met mijn 2e beker bezig ben. Heb jij nog maar 2? Ik heb er 1 om. Ik ben er 1 keer. Dit zijn mijn bekers. Ik ben nog. Maar was die eerste die omhoog ging ook nog van jou hoor. Nou, volgens mij is dit. Die hebben we al gedaan. Ik heb de 4 gedaan, ik moet er nog 2. Nee, dus ik gewoon zo'n treintje. Ik kan gewoon de tijd nemen hier. Kan je zeker? Laat die Rick maar even aankut. Ik heb het nog nooit gedaan. Niemand doen. Ik heb het ook nog nooit gedaan, maar... Kijk, geen bekertjes. Oh, maar jij ploept op die kant. Ik probeer ze op deze kant te ploepen. Dat is veel moeilijker. Dat zal even staan. Wat bedoel je? Ik probeer ze zo te laten landen. En dan vallen ze dat om. Ja, bij mij ook. Ik heb ze zo. Jij hebt er ook 2. Ja. Nee, je hebt er nog... Dus ik heb er nu 5. Zie je? Wil je dat ik een 6 doe? Wil je dat ik een 6? Nee! Stop! Wil je dat ik deze chille zaterdag nu beëindig? Oh! Oh! En nou de kom hier, kom! Oh, dat ging niet bijna. Dat gaat niet goed, jongen. Ik heb hem al bijna, rond dat het door. Oh, man. Ik had hier gewoon... Oh! Wil je dat ik hem afrond? Wil je dat ik hem afrond? Wil je dat ik hem afrond? Het is 1 kleine tik, hè? Ik hoef alleen zo te doen en ik heb gewonnen. Oh, nu dus. Ik wil dat twee mannen zo van de dikke bekers. Hier, je fuck. Hier, je hoofdmedaille. Hoogmoed komt voor de val. Voor de val. De haas en de schildpad. Oh, dikke man. De haas en de schildpad. Hij wint hem ook gewoon. Hoe fucking vies is dat dan? Zo intens. Ik stond gewoon echt 5-1 voor met je bakkers. Oh. Was echt heel intens. We schudden elkaar de hand. Godverdomme, wat een wedstrijd. Bedankt voor het kijken naar deze chille zaterdag. Dit is een leuk spel dat iedereen thuis kan doen. Doe het vooral ook met alcohol erin. Laat een videoreactie achter. Ja. Maar jij het eventjes in een paar seconden doen. Bam, bam, bam. Ja, ik ben benieuwd. Ik kijk even. Zo moet het dus. Niet. Dus ik heb het dus voor. Hoe moet het? Zo moet het! Getraind. Ik ben heel erg benieuwd of wij een paar kijkers hebben die gewoon een video kunnen maken. 6 in 1 keer, bam bam bam. Precies, en zorg ervoor dat er bij die video een blaadje ligt met Banjotown erop. Zodat we ook echt weten dat het een legit video is van jou. Ik ben heel benieuwd wat voor inzendingen wij gaan krijgen nu. Gewoon heel vaak proberen tot het lukt natuurlijk. Ja. Echt een panisch kutspel gewoon. Nou, feliciteerd Rick met je kutleven. En mijn kutmedaille. Nou, tot de volgende chille zaterdag. Abonneer hier beneden, geef vooral een groen duimpje of een blauw duimpje waar je ook zin in hebt. Later. Later. Bye.